Serviço de Governo de Holanda Caribense RCN ha dato detalhes tocante ao resultado de um estudo mais novo sobre o uso de meios e plataformas sociais na nossa isla. Durante um encontro com a prensa local, a senhora Caroline Soliano elaborou ampliamente sobre a conclusão da investigação aqui. A investigação aqui ajuda-nos a compreender melhor qual meio de comunicação é habitante tanta usa, quando anta recebe a notícia e a informação, então via qual canal anta recebe essa aqui na melhor maneira possível. A informação que nós temos pode ser resultado de investigação aqui, nós usamos de maneira hobby prática, nós usamos ora nós vai escolher o canal de meio de informação adequado para nós publicar nossa comunicação, mas também para nós planear nossa comunicação e também para nós fazer compra para o que nós chamamos mídia campanha, que nós compra espaço, seja meio de comunicação para publicar nossa advertência e também nos porta na rádio. Essa aqui vai durar ano ou depois de quanto ano também tem enquesta assim que cada quanto ano entra assim particularidade aqui. A enquesta aqui nós fazemos em princípio cada 4 anos, para assim por um tempo para ter desenvolvimento necessário para nós mirar a diferença também. Então, cada 4 anos nós planeamos fazer uma investigação de meio de comunicação. Para mais informação sobre a investigação anterior, assim, de 2022, pode visitar nosso website www.rijksdienstcn.com. Caminho por certo, nós vamos publicar o resumo também da investigação de ano aqui. Serviço de Governo de Holanda Caribense RCN ha dato detalhes adicional tocante a continuação da estratégia de avaliação através de uma investigação de mídia independente. A meta principal do estudo aqui é para analisar como o paisagem de mídia está evolucionando e assim determinar qual é o canal mais eficaz para a comunicação com os cidadãos do Caribe holandês porta mais optimal. Even kijken, dan gaan we nu vervolgens alle mediakanalen kort even langs. Sociale media, nou je ziet hier op Bonaire, en dat is ook gelijkend voor de andere eilanden, dat de top 3 best wel consistent is. Dus Facebook staat vaak op nummer 1, daarna zie je WhatsApp en Instagram. Dus dit zijn echt wel kanalen waarop de burgers binnen Bonaire goed te bereiken zijn. Hierbij zien we een beeld wat verschilt met 2022. Als u wil weten trouwens wat er toen was, er staat ook online nog een duidelijke samenvatting. We hebben vanwege de tijd niet een heel vergelijkingsoverzicht in deze presentatie ingebracht. Maar heel duidelijk natuurlijk, de meeste luisteraars naar Live, Brizi, Mega en dan daarna Bon FM, Vosdiep Bonaire en de andere zenders die wat minder worden beluisterd. Dan de tv-zenders. Nieuw in het onderzoek. Meegenomen dit keer, omdat het natuurlijk een compleet beeld moet zijn van het medialandschap. We zien dat NOS en Energia daarbij zeker vertegenwoordigd zijn. Dus NOS met 51% en Energia met 28,6%. Maar de meeste bekeken zenders zijn toch die we daaronder zien staan. Dus het is omringende landen, streamingdiensten, niet gek denk ik tegenwoordig, DirecTV. Dus dat is het scoort net iets hoger dan NOS. De nieuwswebsites, ja. Daar zien we op Bonaire.nu bovenaan staan. Iets meer dan 3/4 van de respondenten heeft daar Bonaire.nu ingevuld. Maar ook Live 99 Breaking News en de Bonaire Reporter zijn aanwezig in de top 3. Je ziet hier wel natuurlijk dat zowel Abord.nu als Caribisch Netwerk NTR.nl dat vrij dicht bij elkaar ligt. En ook dossier Koninkrijksrelaties. Overigens is hier het bereik dus rond de 60%. Doelgroep wel wat minder bereikt, maar dat wil niet zeggen dat daar niet ook gewoon mensen mee bereikt worden natuurlijk. Daar zien we in Bonaire dat de Extra en de Bonaireano ongeveer gelijk scoren, iets meer dan 50%. En de Bonaire Reporter die komt daar vlak achteraan, inclusief het Antilliaans Dagblad. Ja. En op Saba zien we natuurlijk de Daily Herald door bijna 70%.
En ook hier werden weer een aantal andere kranten en dagbladen genoemd. Dit waren ook een aantal online varianten. Maar ook werd vaker een Nederlandse krant ook nog wel genoemd. En de Bonaire Reporter staat hier op een nummer 3.